Goedemorgen, het is vandaag maandag, weer een nieuwe, eigenlijk ja, nieuwe week natuurlijk gewoon dan weer. Ik ben echt lekker vroeg wakker geworden, 7 uur, ik had het zo warm vannacht, zo warm, dus ik had lekker mijn raam gelijk opengezet. En ja, nu lekker die ochtend gloren, dus ik ben lekker vroeg op, ik sliep ook echt vroeg. Dus ik heb lekker een, hoe zeg je dat, een ruk gemaakt. Maar ik ga nu even editen in bed. Een beetje dingetjes checken, kijken. Ik heb vandaag eigenlijk niks op de planning. Nou, dat is niet helemaal waar. Eigenlijk zou ik rijles hebben vandaag. Maar ik was een beetje bang met die jetlag of zo. Ik weet niet hoe erg ik er last van zou krijgen. Dat ik misschien niet helemaal helder nog was. En dan alsnog fouten maken en tegen een boom aanrij. Maar ja, ik weet niet. Hij heeft er niet op gereageerd. Dus ik weet niet of ik nou wel of niet rijles heb. Hij heeft het wel gelezen. Ik ben tot alles in staat toe. Ja hoor, ik heb een hele open mind. Het wordt warm vandaag, dus ik wil misschien ook vandaag even lekker naar het strand of zo. Ik weet het allemaal nog niet. Wat ik wel weet is dat ik even body cream op ga doen. Want ik ben helemaal zielsvol aan het vervellen. Kijk, ik heb hier een soort cream. Een soort aftersun-achtig idee. En dat smeer ik gewoon helemaal rondom. Ook de andere kant. Lekker. Zo, ik ben heel even wat cadeautjes aan het regelen. Want toen ik op vakantie was, waren een aantal mensen jarig. Waaronder mijn opa, Christy. Dus ik ben even wat cadeautjes aan het regelen. Je hebt tegenwoordig Greetz of zo, weet je wel, zo'n bezorgmerk. Dus ik ga even kijken hoe ik dat leuk kan doen. Ik was net gewoon lekker gestrand bij een mini-documentairetje. Het is inmiddels 10 uur 's morgens. Joh, het is zo fijn. Gewoon geen planning vandaag. Zien wat er gaat gebeuren. Ik moet je ook zeggen, ik heb ook een hele kleine to-do-list. Vlogs editen en dat is het. Heb ik echt nog nooit gehad. En het wordt lekker weer, dus even ook straks even naar buiten. Weet je wel, even lekker die zon op je smoel nog eventjes voordat de herfst aanbreekt. Het is nu 2:30 en ik was net even in slaap gevallen. En mijn muziek die ging maar gewoon door op mijn box. Dus ik zit nu in een soort frozen music acte. Heel leuk. Ik ben nog steeds aan het vervellen zeg, moet je kijken. Oh, en ik probeer er niet aan te zitten, maar onopgemerkt ga ik er toch aan trekken. Maar het is niet, ik moet je eerlijk zeggen, het valt niet echt op of zo. Als je nu kijkt, je ziet geen vlekken. Normaal krijg je altijd wel vlekken volgens mij, maar ik weet het niet. Ik ga dus naar het strand met Daantje zo. Had ik dat nou gezegd? Ik weet niet. Nou ja, ik ga naar het strand met Daantje. Gaan we even gezellig, even lekker chillen en dan even iets eten, een drankje doen. Helemaal lekker de beach, zin in. We nemen drie laken, ik neem drie lakens mee. Want Daantje was haar laken vergeten. Dus ik heb drie lakens. Even opvouwen en dan in die tas rollen. Dit is wel echt een fijn laken om gewoon af te mee te drogen van Serave. Had ik deze toen gekregen. Is echt waanzinnig. Dat is zo'n snel droog laken. Dus je wordt er heel snel droog mee. Aha, dames en heren. Voor degenen die de vlogs langer volgen, jullie weten nu wat dit betekent. Dit vreemde gebouw, dat gele gedoe, is gewoon een uitkijktoren. Nou, dan weten we dat ook weer. Wouter en ik zaten de hele tijd na te denken. Wat in hemelsnaam is dit? Maar het is gewoon een hele leuke uitkijktoren. Weten we dat ook weer? Wat een feest. Hou op, ik ga gelijk Wouter appen. Meid, zien we elkaar gewoon in Den Haag? Yeah. Nou, wat waard. We hebben net boodschapjes gehaald. Allemaal lekkere mango. En allemaal lekker naaien, lekker lekker. Lekker snaaien en naaien. Ja, kraaien op het strand. Dit zijn helemaal gretig, jongens. Dit zijn helemaal gretig. Ja, echt. En we hebben lekker, nou, ijstee, bla, noem het maar op. Die heerlijk. hele Wat wil je supermarkt. nou nog meer? Nou, Liever hè. Bali, maar ja, je moet toch improviseren? Ja, maar kijk even wat we hier voor ons hebben. Bali 2.0. Ja, we zijn op het zwarte pad, iets verder dan Het klinkt heel erg negatief altijd, een soort van zwarte pad. Alsof daar een soort Ja, een soort. drenkelingen zijn Ja, of zo. het klinkt heel zwart, vind Ja. ik. Noem het dan gewoon vreugdelijk zwart pad. Heerlijk, jongens. Echt, het is zo lekker. Even die zomer gewoon voelen.
En we gaan dan ook lekker, denk ik, hier eten of zo. Of dat zien we dan wel weer. Dus even vakantie. Ik vind het zo'n leuke kleurencombi. Het is heel Mexicaans, die kleuren. Op dat restaurant. Nou, letterlijk dat restaurant waar we op de laatste dagen aten, op Bali. Een beetje die vibe. En hier zie je opeens allemaal bomen. Nou, de stokbroden waren echt helemaal op, dus we hebben gewoon sticks en crackers. Het is niet anders. Goed insmeren, Winty. Jij ook, want die hele rug van jou is in vervelling. Ik ben nou helemaal lekker aan het liggen. Maar haar, het is echt, jongens, het is helemaal vrij. Het is helemaal lekker vrij. Lekker muziekje aan, lekker beetje een snackje erbij. En genieten voor 10. Live, life, love. Ben ik nou al een stukje bruiner geworden? Wat is dit? Oh, het is zand. Of niet? Ik vraag me dat dan altijd zo af. Maar vaak zie je dat 's avonds dan als je onder de douche staat. Dan zie je helemaal een soort van hoe bruin je bent geworden. We zijn echt super erg aan het genieten. Het is zo lekker weer. Echt. Ja, fantastisch. Ja. Ja. Leuke vrouw. Nee, het is echt waanzinnig. Ze dacht echt tegen wie praat hij? Tegen jullie. Deze camera is ook wel heel gekkig hoor. Het lijkt niet op een camera. Het is echt... Gewoon net een soort van soepstengel tegen wat ik praat. En toch ga ik even nog de zee in lekker. Even de zee in. Ja. Oh, is het één duik? Wij zijn er niet en al die meeuwen, wat erg. Nou, daar gaan mijn koekjes. Jam. Oh! Ze hebben het helemaal opengescheurd. Ze mogen dit. Eet maar. Lekker, pesto, helemaal warm. Dat mogen ze eten. Niet mijn koekjes! Nee! Jongens, inmiddels hebben we gewoon publiek. Moet je kijken. Heel de Scheveningse Meewe Club komt hier gewoon. Ze mogen die pesto eten, want dat is toch helemaal warm en vies. Uitgedroogd. Nou, die aast echt heel erg. Nou, die pesto is echt een groot succes. Dat gaat er echt in als koek. We gaan de poging gewoon wagen in de zee. Auw, al die schelpen. Ik kan alleen niet tegen kwallen hoor. Ik vind de zee heerlijk, maar kwallen, dat is echt niet bij mij. Is echt niet aan mij toegesteed. Nee, maar ik bedoel, het is eind juli. Ik moet hier ook in Nederland gewoon echt een duik maken in de zee. Oh, het is koud. Oh nee, best wel lekker. Als je door bent. Ja hoor, kom maar. Lekker. Yeah. Oeh. Oh. Oh. Nou, even wennen hoor jongens. Oké. Nee, het is wel lekker. Maar je moet niet te diep gaan hoor. Heerlijk. Echt jongens. Ja, ik ben hier echt voor gemaakt hoor. Geef mij maar echt een zonvakantie. In plaats van winter, sneeuw, kou. Oeh. Terwijl winter vind ik leuk hoor, maar geen skivakantie bedoel ik meer. Ik hou meer van gewoon zon, de zee, het strand, het zwembad, heerlijk. Echt aan mij besteed. Ik had gelezen dat die hele Scheveningenpier naar achter de duinen moest. Dat had ik gelezen. Ik denk, wat krijgen we nou? Door de zeewaterspiegeling. Dat dit allemaal, hè, inclusief pier, dat het allemaal naar achter de duinen moet. Erg, hè? Zou dat echt gebeuren? Ik denk het niet, hoor. Even alle negatieve energie eruit laden gewoon. Weg. Reinigen. Je moet jezelf reinigen. Oh, daar zwemt er gewoon iemand. Joh, wat ben je ver. Kom hier. Wow, die is echt ver, hè? Er rijden ook steeds van die mensen. Hoe noem je die? Reddingsbrigade rijdt hier ook. Want het is een vaart. Want het is echt, nou, zo diep. Kijk dan. Het kind, dat zit helemaal daarachter. Dat knopje. Daar, veel te ver. Nou, de golven worden echt hartstikke hoog, joh. Moet je kijken. Oeh, ah. Dat begin altijd is heftig, hè. Ik ben nog steeds niet door. Oeh. Ja, oké. Ah. Zo overdreven, maar het is zo koud. Aan het begin. Echt even winnen. 3, 2, 1. Oeh. Oeh. Ja. Oeh.
zo. Wat was dat? Een heel eng ja, wennen. Wennen. Wow. Jeetje. Wow. Ja, hoofdje onder hoor ben ik geweest. Nog een keer. 1, 2. Het was zo fijn, jongens. Oh, we hebben zo genoten. We waren allebei op een gegeven moment op het moment van we doen oortjes in. We gaan lekker liggen, slapen, oogjes dicht. Dus we zijn helemaal in een soort waan. Het was echt heel lekker. We gaan nu richting de stad. En dan gaan we daar lekker even nog een hapje eten. En dan sluiten we het daar lekker af. Hier had ook leuk geweest. We hadden ook hier kunnen eten, maar lekker gewoon naar de stad. Dus zijn we gewoon weer ook weer snel thuis. Morgen gaan we naar de boot toe. Want Daantje, Sander, Ricardo en Ankie hebben een boot. Waar we vroeger ook zo vaak op zijn geweest. Dus we willen dat morgen gewoon weer even doen. En dan gaan we gewoon met z'n allen weer. Super gezellig. Oeh, bijna rijdt hij dat kind aan. Oh. Jongens, we zitten even bij de Mac te eten. En het is al wat later. Nou, net lekker voor afscheid genomen. Nou ja, we zien elkaar morgen weer. We hebben net gegeten door de Mac. Nou, dat valt echt totaal niet prettig. Grote fout. Oeh. Oh, helemaal geen trek ook uit. Had ik het besteld. Daarvoor had ik trek, ging bestellen. Nou, toen zat je maar te wachten op je bestelling. Ik had helemaal geen trek meer. Gek hoe dat zo verandert. Nou goed. Jongens, we gaan lekker naar huis toe. Genoeg voor vandaag. Zo, even de handdoek in de tuin nog wat uitkloppen. Want het zit echt onder het zand. Zo. Deze nog. Ik kom net lekker uit de douche. Lekker mijn haar gewassen. Het is nu echt even tijd om dan wel after sun op te doen. Okay, wat ik gewoon doe is, ik pak gewoon een kroller en ik begin gewoon echt heerlijk te smeren. Wat iedereen denk doet. Schouders, nekken, ruggen. Geeft echt een klap aan je huid. Kijk, ook op mijn rug. Oké, lief allemaal. Ik ga de slag afsluiten. Ik wil jullie super bedanken voor het kijken. Hopelijk vond je het leuk. Het was een lekkere dag vandaag. En morgen gaan we gewoon weer een hele fijne dag beleven. Maar wat we gaan doen? Oh, dat heb ik al verteld. Nou goed. Zie je het allemaal in de vlog van morgen om 3 uur op Daily JC. Tot dan!